Dutch, West-Flemish. 1, en 2, 2, 3, 3, 4, 4, 5, 5, 6, 6, 7, 7, 8, 8, 9, 9, 10, 10. Het winterkoning had vroeger zijn nest in de garage. Toen beide oudjes waren weggevlogen, ze wilden iets eten voor de jongen halen, en hadden ze de kleintjes helemaal alleen gelaten. Het koningske zet mijn nest in de scheuren, nu zijn dodders te haren en ik heb het gaan vliegen. Ze zijn voor jongskus een beetje niet gaan halen en zijn de kleintjes heel alleen gelaten. Na een tijdje keert vader winterkoninkje terug naar huis. Wat is hier gebeurd, zegt hij, wie heeft jullie kwaad gedaan, kinderen, jullie zijn allemaal doodsbang. Achter een tietje. Komt Hilders weer ertussen. Wat is er hier gebeurd? Zegt hij. Welk je net er joend dan, kinders. Je ziet er zo verschrikt uit. O, pap, zeggen ze. Er kwam zojuist een grote boeman voorbij. Hij zag er zo woest en afschuwelijk uit. Hij staarde ons nest in met zijn grote ogen. Dat maakt ons zo bang. O, vader, zeggen ze. Hier kwam er een grote te voorbij. Die zag er zo dol en schrikkelijk uit. Je staart hem met zijn grote wogen naar ons in het nest. Dan gaan we te ik begrijp het, zegt vader Winterkoninkje. Waar is hij heen gegaan? Nou, zeggen ze. Hij ging die kant op. Zo, zei die van Dodders. Waar is hij toen gebleven? Ja, zeggen ze. hij is naar Hunter gegaan. Wacht, zegt vader Winterkoninkje. Ik ga achter hem aan. Maak je geen zorgen, kinderen. Ik zal hem pakken. Daarop vliegt hij hem achterna. Als hij de bocht om komt, is het de leeuw die daar rondloopt. Wacht, zegt Don. Dan ga ik achter ze maar stelle kinders. die hook wel vliegt hij hem achterna. Wat hij van nu komt, is de leeuw dan passeren. Maar het winterkoninkje is niet bang. Hij gaat op de rug van de leeuw zitten en begint hem uit te schelden. Wat voor reden heb jij om naar mijn huis toe te komen? zegt hij. En mijn kinderen angst aan te jagen. Wat kunnigsken is niet benood. Je zet hem op de rug van de leeuw neer en begint hem te verwitten. Wat heb je hier bij mijn lust te zoeken? zegt-ie, en mijn kinders is weg aan te jagen. De leeuw boeit het niet en loopt door. Dat maakt dat de kleine schreeuw lelijk en nog verder uitschult. Je hebt geen reden om daar te zijn, zeg ik je. De leeuw trekt hem dan niet van aan en in de hank. Dan komt hij nog duidelijker van, de kleine lussak. Je hebt dan niet verloren, zeg ik je. En als je weer komt, zegt hij. En als je terugkomt, zegt hij, nou, dan zul je zien. Ik wil het eigenlijk niet doen, zegt hij, en tilt ten slotte één van zijn benen. Maar ik zou je rug zo breken met mijn been. Toen houdt niet een gaan zien. Ik mag het eigenlijk niet doen, zegt hij, En daarbij af die zijn been op, moet breken drakje hem binnen tweeën. Daarop vliegt hij terug naar zijn nest. Zo, kinderen, zegt hij. Ik heb die ene een lesje geleerd. Hij zal niet meer terugkomen. Daarop vliegt hij weer naar zijn nest. Zo, kinders, zegt hij, Van die ik het toch geleerd. Je komt niet meer weer.